Ja, de kwelder die wordt eigenlijk net meer beschermen. Hè. Als je ziet nou hoe volle er aanslijn is heel jammer. Hè, de oude pier, het oude hoofd wat er is helemaal vervallen en biedt haast geen bescherming meer. En bij elke storm gaat er weer een stukje bij. De kwelder had historische waarde voor de Wieremers. Maar ook toeristen kuieren graag door het Boetendijkse loon. Om de kwelder te redden had de werkgroep een actieplan betocht. De oude daam, het oude hoofd, moet hersteld worden. He, dus er moet weer een nieuw hoofd maken worden. Nou, dat willen wij graag doen in de vorm van een pier. Die daam kan dan echt zien als een soort van attractie. De mensen zullen de nieuwe pier bekeuren kennen. Maar aan het einde, het laatst ook nog een mooie belevingsplek. Om het verval van de kwelder te keren is meewerking van gewoon instanties nodig. En dat is nogal een uitdaging. Het waterschap zei van ja, de kwelder had voor u in die zin geen waarde. Het is net direct bescherming voor de dik, net voor de primaire kering. Dus als je er wat mee willen, dan moet je er zelf mee aan de gang. Met de petitie hoopt de werkgroep de kwelder op de kaart te zetten. Van over juni kunnen mensen de petitie ondertekenen.